libellen en korallen.
Oh, bravo. Bellen. Hé, goed zo. Bravo. Oh, man. Oh, man. Hé, korallen. En bellen. Hey, bellen. Goed zo. Ja, zo wat dan? Ik ga je cadeautje vliegen. Kijk dan. Hier openen. Zie je niet? Dus die envelop net loslaten. Oh. Oké. Lieve Yvonne, onbeschrijfelijk blij ben ik voor jou. Wie had dat kunnen denken? Een mini-uniek in jouw stal. Ik wens je alle geluk van de wereld met de kleine prinses en hoop dat je met haar net zo'n bijzondere band krijgt als met Uniek. Veel liefs, Yvonne Delft. Oh. En ze zei, en nu nog een naam. Het was vast een hele mooie. Dat is. Het ligt wel zo mooi op de film, hè? Ja. Kom dan. Hallo? Kom eens even. Oh, daar komt ie. Kom eens. Nou, Penny. Echt leuk dit. Zo leuk die voeltjes. Oké. Dit jet bij de bloopers. She don't like it. Coral is zijn leven met hem. Die zei het geen voort. Oh, je bent drinken. Oh, dat wie het. Nee, nee. Zo. Zo? Ja. Nou, Corallie er nog bij. Oh, Corallie. Ja. Bellen, korallen en Uniek. Leuk, hè? Ja, echt heel leuk. Oh, een stukje voor je. Oh, Unieks prinses. Hey, Uniek.